Het grondwater bij Sluiskil bevat bijna net zoveel PFAS als het water van het naastgelegen kanaal. Het bevestigt het vermoeden wat we natuurlijk al heel sterk hadden, dat dat kanaal gewoon lek is. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Droogte wordt een steeds groter probleem en dringend personeel gezocht. Goedenavond. De damwanden langs het kanaal van Gent naar Terneuzen zijn lek. Dat zeggen omwonenden al jaren en ze zien nu hun bevestiging. Want uit onderzoek in opdracht van Omroep Zeeland blijkt dat de PFAS-waarden in het grondwater bijna net zo hoog zijn als in het kanaalwater. En dat is volgens boeren en bewoners het zoveelste bewijs dat er water onder de damwanden doorlekt. Met hoge grondwaterstanden als gevolg. Wij waren als fractie heel erg bang dat inderdaad het kanaalwater vermengd zou raken met het grondwater. Dat vermoeden bestond. En ja, ik denk dat dit wel een voorzichtige conclusie mag zijn. Op dit perceel langs het kanaal van Gent naar Terneuzen hebben we onderzoek gedaan. Uit de analyse van het grondwater en het kanaalwater blijkt dat de vervuiling bijna hetzelfde is. En dat bevestigt het vermoeden dat er water onder de damwand doorkomt. Ja, de patronen in het grondwater en het kanaalwater lijken op elkaar. Dus je zou zeggen, het lijkt wel, het zou kunnen, maar het zijn maar een paar monsters, dat er enige menging is tussen kanaalwater en grondwater. Nou, ik schrik er wel van eigenlijk. Ik zou eigenlijk willen dat er een groter onderzoek naar komt wat er precies hier aan de hand is en hoe dat komt. Hier in de sloten rondom het perceel wordt niet geloosd door bedrijven en ook loopt er geen leiding richting de industrie. Hoe kan het dan dat de waarden van bepaalde PFAS-soorten nagenoeg even hoog zijn als die in het kanaal? Voor betrokkenen en politici is de uitkomst van dit onderzoek meer dan helder. Het bevestigt het vermoeden wat we natuurlijk al heel sterk hadden, ook naar aanleiding van het bezoek wat we onlangs brachten aan Zeeuws-Vlaanderen, dat dat kanaal gewoon lek is. Dat er gewoon kwelwater omhoog komt op die landbouwpercelen. Dus het bevestigt mij een aantal zaken die we dachten, maar nu ook gewoon in ieder geval meer hard gemaakt worden in dit onderzoek. Ik zie dit wel als een extra prikkel voor Rijkswaterstaat. En wat mij betreft misschien ook wel voor de vers aangestelde PFAS-coördinator van het Rijk. Om toch nog eens goed te kijken van wat speelt zich ook rondom dit kanaal af. En ja, kunnen we daar ook zaken verbeteren, hè? Zodat in ieder geval naar de toekomst toe dit soort problematiek ophoudt te bestaan. Terug naar agrariër Jos van Waas, want door het water heeft hij schade aan zijn gewassen. Dit is een perceel wintergerst en daar hebben we een groot stuk opnieuw moeten inzaaien met zomergerst. Daarnaast hadden we een 7 hectare wintertarwe gezaaid voor de winter en die is helemaal verwaterd, die is helemaal weggerot. Die hebben we nou met zomertarwe weer opnieuw moeten inzaaien, dus dat is al de eerste schade. Door die hoge grondwaterstand? Ja, inderdaad, doordat het water eigenlijk niet goed weg kan van het perceel. Zowel politici in de gemeenteraad van Terneuzen als in de Tweede Kamer gaan de uitkomsten van dit onderzoek nu meenemen. En hij hoopt vooral op erkenning van Rijkswaterstaat dat het water afkomstig is uit het kanaal en dat er compensatie aankomt voor de geleden schade. We stevenen af op het droogste jaar sinds 1906. De landbouw luidt daarom opnieuw de noodklok. Als het niet snel gaat regenen, leidt dat tot hogere prijzen en voedseltekorten. En dat is te zien op deze akker in Poortvliet met suikerbieten. Ik verwacht dat op dit perceel dan bij de helft van de suikerbieten hebben staan dan dat we normaal hebben. Dit suikerbietenplantje is wel boven gekomen. Zoals die er nu uitziet, gaat dit plantje het gewoon niet redden als het niet snel gaat regenen. Beregenen zou een optie kunnen zijn om de plantjes weer te kunnen laten groeien, maar is geen ideale oplossing. Maar beregenen is ook een dure oplossing. Het kost heel veel brandstof. En als je al kan beregenen, dan brengt dat gewoon hele hoge kosten ook nog eens met zich mee. En ja, dat maakt het dan wel allemaal moeilijke afwegingen. De rest van de dag rijden er geen treinen meer tussen Goes en Bergen op Zoom. Oorzaak is een kapotte bovenleiding tussen Kruiningen en Krabbendijken. Rond 12 uur reed daar een vrachtwagen bij een overweg de bovenleiding kapot. In plaats van treinen rijden er nu bussen tussen Goes en Brabant. En tussen Vlissingen en Goes rijden nog wel treinen. De bovenleiding wordt vannacht gerepareerd, zodat er morgen weer treinen kunnen rijden. Maar een woordvoerder van de NS hield daarbij wel een slag om de arm.
De man die vorig jaar een tent van de GGD bij de vaccinatielocatie in Middelburg in brand stak, is veroordeeld tot 168 dagen cel. Dat is gelijk aan het aantal dagen dat de 62-jarige man in voorarrest heeft gezeten. En dat is best lang. Dat het voorarrest zo lang heeft geduurd, heeft te maken met het feit dat in die tijd volop werd gevaccineerd tegen corona. En zo'n brand onrust en onveilige gevoelens in de maatschappij teweegbracht. Maar ook bij de medewerkers van de vaccinatietent. En verder heeft de man niet willen meewerken aan psychologisch en psychiatrisch onderzoek, waardoor de rechtbank geen goed oordeel heeft kunnen vellen waarom de man tot zijn daad is gekomen. De brandschade aan de tent bleef uiteindelijk beperkt. Ook sneed hij met een mes in het tentdoek. Gedragsdeskundigen konden bij de man geen enkele stoornis ontdekken en opperden dat hij misschien had geleden aan een terugkerende depressie. Hoi, Carla. Hey, Monique. Ik heb posters voor jou. Helemaal goed. Ja. Ondernemers in Hulst hebben de handen ineengeslagen om het personeelstekort tegen te gaan. Van kappers tot horeca en van kledingzaken tot supermarkten. Allemaal kunnen ze niet genoeg personeel vinden. We zijn al enkele maanden aan het werven eigenlijk. Ja, en er komt eigenlijk niemand op af. We zijn echt desperate. Een wanhopige situatie dus en dat zorgt ervoor dat ondernemers minder eisen stellen in de vacatureteksten. Het is niet meer zo dat als je bijvoorbeeld voor een horecagelegenheid die op zoek zijn naar een kok, dat je niet per se kokschool gehad moet hebben. En dat ze dan zelf de opleiding gaan verzorgen. En het gaat vooral om weekendhulpen die ze zoeken. Geïnteresseerden vinden de vacatures op inhulst.nl. En het Bevrijdingsfestival in Vlissingen heeft 40.000 bezoekers getrokken. Dat is meer dan de organisatie had verwacht. Er werd rekening mee gehouden dat mensen na 2 coronajaren voorzichtig zouden zijn met het opzoeken van grote menigtes. Maar een tegendeel bleek waar. Doordat het drukker was dan verwacht, stonden er lange rijen bij onder meer de toiletten en de muntenverkoop. En het festival was dit jaar voor het eerst niet in het centrum van Vlissingen, maar op het Scheldekwartier. En of deze locatie een blijvertje is nog niet duidelijk. Jarenlang hongerde ze zich uit. Saskia de Bats, afkomstig uit Oost-Soerburg, deed dit om te voldoen aan het slankheidsideaal in de danswereld. Ze ontwikkelde een eetstoornis en woog uiteindelijk nog maar 47 kilo. Een paar jaar geleden kreeg ze de eetstoornis onder controle met hulp van onder andere een psycholoog. Ze verwerkt haar ervaringen in een boek, zodat ze nu als coach jonge dansers voor hetzelfde lot kan behoeden. Hey Saskia! Wauw, dat is 30 jaar geleden! Op bezoek bij haar oude danslerares, waar Saskia ooit als kleinkind begon met dansen. Ik heb je boek gezien. Ja, ik vind het heel goed dat je dat geschreven hebt. Ja, ik ben er heel blij mee. Fantastisch, want je komt toch wel wat wij voorgeschoteld krijgen, wat jij ook in je boek zegt. De jonge mensen vertegenwoordigen die zo mooi zijn. En Instagram, noem maar op. Ja, en dan moet je... Spits heet het boek van Saskia, over haar jarenlange eetproblemen in de danswereld. Die begonnen op haar opleiding in Tilburg. Na het eerste jaar hadden wij allemaal een beoordelingsgesprek en daarin werd letterlijk gezegd van nou, je danskwaliteiten zijn prima, maar je ziet eruit als een varken. Dus wil als een je varken? Als een varken. Dat werd echt letterlijk zo gezegd? Echt letterlijk zo gezegd, door mensen die ik heel hoog had zitten. Dus ik moest daar wel wat mee van mezelf, want mijn carrière hing daar aan vast. Dit zijn de diëten die de revue zijn gepasseerd. 4 keer per dag een kwart appel met een lepeltje cottage cheese. Dat had ik gelezen in een boek van een wereldberoemde ballerina. Zoute popcorn met heel veel water, want daarna zit je lekker vol. Of een hele bak Ben & Jerry's met als favoriet chocolate chip cookie dough. En daar deed ik dan de hele dag over. Lepeltjes 's ochtends, lepeltjes 's middags, lepeltjes 's avonds. Wat wil je met dit boek? Dat jonge dansers van 17, 15... daar niet 40 jaar mee rond gaan lopen, maar dat ze gelijk als iets gesignaleerd wordt, dat daar gelijk actie op wordt ondernomen. Want je zegt, kijk maar naar wielrenners. Ja, ik heb een tijdje terug een programma van Gregory Sedok gezien, waarin hij een hele dunne wielrenner liet zien met een tafel van 3 meter lang met een berg aan eten erop. Weet je, je hebt die voedingsstoffen nodig. Er zit verbetering in de situatie, zeker weten. Dus, en ik praat ook met mensen op academies en die staan ook zeker open voor wat ik te zeggen heb. Maar het is gewoon iets wat al heel lang speelt, dus het heeft heel erg veel tijd nodig. En ik hoop dat de jongere generatie het oppikt en het van mij overneemt.
Na een mistige start brak de zon door en warmde het snel op, waardoor er weer stapelwolken ontstonden hier en daar. De temperaturen stegen tot rond de 20 graden en vannacht dan neemt de bewolking verder toe. En daardoor kan er morgen in de ochtend wat regen vallen. Daarna klaart het weer op en wordt het maximaal 17 graden. En zondag doet zijn naam weer eer aan bij maximaal 20 graden. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.